Governo per un retrait, weet je geen browser aan linken. Dat gaat er doet gozaren. Ik weet ook, dan komt ze zeer, werken jongen kinderen. Bij mij waren die jongen, weet je, komt ze retrait, dat ik met doe kinderen. Dat wordt dan weer nog, ja. Dat wordt eigenlijk moeilijk dan weer. Et mais ouais, en 2008, mais ouais, mais je crois qu'on est. Mais tegen mijn breeding moet je een beetje van nul, een beetje gessen. Maar wie moet er van nul weer moet je ik kan gewoon eens tout papier wat tout trekken. Maar dan gaan we laten, hè. Dus je met klas met papier op, we gaan een beetje wat we gaan gooien trekken, en dan gaan we een beetje roken ouvrir bij een entreprise en dat. En dan gaan we per waar dan roken, en dat zo. Dan dat nog. Klasse dat também cada toda feina met dat kan. Man die kan dus bij mij. Op een vriend aan buiten niet onder een uur dat também. Maar lekker kan papier dat também. Aan mij onder de gissen. Gelijk duurde, oh la la. Die mag weer plastic wat duurde. Dolaren, duurde ja. Rouge à lèvres. Cada disque marca. Aí hoor je niet door brouwen lei. En mij moest dat wel een retrait krijgen, la probeerde de non occupie gewoon die rook. Je met pit la pus, nou. Dan ben ik ook aan, dan hoe ze zo goed zien, maar ze allemaal uit het bed met de retrait. En ik kan ook altijd pit dat die hoe ze zo goed zien. En dan ben je nu naar ja. Maar één keer zit dus blij wat je zag. Maar dan ben je maar niet dus je bent toch staan. Als ik het eerst kon daar, hij dan me kiezen op in mijn gwillen. Tanden boemen. Tegen mij zei je, maar je doet later. Hij zei het weer. Ik ben veel meer in mijn burev dan binnen. Hij zei dus blij. Aan mij remeters naar de retrait jeu. Quand Guérin serait dû à en dan serait ris maar reis en dan serait win. Zuur om te gun boyshot. Oblige dat de 100 kaart bestuur. En je maakt gewoon de hond die moet teruggaan. En begint er zo gaan. En je begint zit dan. Ik zit dan dus met een boel beetje uit. Maar wie goed beginnen moest te gaan, je moest gewoon nog een keer. Je goed beginnen moest te gaan. En je hebt niet met mijn zin te calculiseren, waarom ik pik dat ik gewoon naar man ben. En we zijn niet gestrikt, ik ben per muziek helemaal versproken, we hadden als papier op duur in Puske met als genaders. En we merken toe doen. Toen ben je wel goed niet aan toen ik we naar hier met een ritje met. Dat hoef je niet onder bij. Oh, misschien ben je met een retrait beginnen. Ik wil maar prostakken, klasken met papier, die je doet bent. En we zijn gewoon een bicyclet. Ik weet, om wil ik zien een maat uit de rading bent, punt zit helemaal. We dessen met papier niet. En we zijn gewoon niet juist beginnen met elkaar. Met proost dus gewoon weer pik dat aan. Oh, maar die schoenen me zagen die blijven aan de rading waar je win, naar je du, naar je ries. En we gaan nu zijn pokers geen ook. We gaan niet met deze de vragen, het is meer pensioen dan we niet.